Soort werk aan de winkel van Cambuur. ONS neemt stokje oer van Snitswiet Zwart. En bloedstollend de hele finale van Ares. En dit is de sport van man die saai is maaien. Goeie en welkom bij Bobbeslag. Hier een grut feest. Het komende jaar loriëren staan in de week nog bij Drachtster Boys dat kampioen worden in de eerste klasse E. Ja, de stofwolken bij Cambuur werden een beetje oplutsen. De ontlading na het kampioenschap weer enorm. En er werd grut feest viert. Het is nog de huldiging in de stad, maar daarna is het voor de spelers al gauw vakantie. Voor de organisatie brengt Liekels een drokke tiert aan. Wat nou ter Takemier, Eredivisie spelen wordt, maar er een soort barre. Zo rustig als directeur Gerald van der Belt van een man achter zijn computer zit, zo onrustig is hij vreed de joen. De spanning is net te houden. Hij weet net waar er het ziekje mat. En op het moment dat de 2-0 valt, ontploft de boel. Voorzitter Ipe Smit houdt het net droeg. De reacties uit het hele land binnen overweldigend. Ik vind het persoonlijk leuk Danny Blind, de assistent bondscoach, die me persoonlijk feliciteert. Maar ook alle eerste divisieclubs die het mooi vinden. De mooiste was misschien wel die van de voorzitter van Volendam, die ons van harte feliciteerde en het geweldig voor ons vond. Voortendaallijks komt ook het besef dat de club heel wat te wachten zit, nou de Eredivisie helle is. Veldverwarming had de eerste prioriteit. Het moet deze week erin. Vandaag zit alles nog even in het teken van de huldiging en van het kampioenschap. En vanaf morgenochtend dan zullen we hiermee aan de slag moeten. En het eerste wat er moet gebeuren is veldverwarming. En dan kunnen we, want dat veld moet 3 augustus klaar zijn. Dit seizoen waren nog heel wat wedstrijden afgelast vanwege het winterwaar. Dat is takemseizoen ondenkbaar. De Eredivisie is een dusdanig evenement dat moet doorgaan. Dat kan niet door een vorstperiode of door wat sneeuwval afgelast worden. Daar is de commissie rondom het evenement te groot voor. Dus de eisen zijn dat er direct veldverwarming in moet. Dus we willen het zo snel mogelijk erin hebben. En dan kunnen we verder met het onderhoud. En technisch gezien stelt het niet zo heel gek veel voor. Het zijn uiteindelijk gewoon buizen waar warm water doorheen loopt op het moment dat het gaat vriezen. Dus dat is, qua techniek is het niet een wereldwonder. Maar ja, het moet wel de grond in. Dadelijks meer over het stadion, maar ook sportief moet er het nederige barren. De spelersgroep moet versterken worden. Nou, we moeten eerst zorgen dat we met de jongens die we graag horen willen, dat we daar maar rondkomen. Dat die contracten klaar zijn. Nou, en ik zie je vertellen, die jongens die worden over op een knibbeltje bloeien, dus dat is mooi. Ja, en dan mag je als er 4 of 5 jongens bij krijgt die toch wel Eredivisie ervaring hebben. Maar net hap-snap-beleid en dat mag net jongens werden van Zwies, nou, die binnen langdurig geblesseerd, maar die hebben een grote namen. Nee, we moeten heel goed zijn naar jongens waar we denken, oké, dat zijn Eredivisie-waardige voetballers, die ken ik de Karloeken. Maar misschien zit ik wel jonge jongens bij die ik naar hier even kijken ken of binnen hier. Van een aantal spelers is al duidelijk dat ze ophouden of voortgaan. Voor de rest hoopt het Henk de Jong dat de selectie voor een grutpad intact blijft. Ja, natuurlijk. We moeten net gekke dingen doen. Dat willen ons publiek ik net, dat willen wij zelf net. Het moet herkenbaar blijven voor deze regio. Nou, dat moeten we horen. Maar goed zien wat we erbij krijgen kennen. We alle wel wat namen in de holen en ik hele interessante namen. En ik geloof ook dat iedereen hier naar jou het wordt. Dat komt gewoon van de hele club te maken. Cambuur is hot in Nederland. Ja? Het is net samen wat. Dat merk je dus in alles. Van de week komt de webjouwbladzijde in de Voetbal International. Het zit via web televisie werden. Ja, hier in de pers, maar de Telegraaf, het AD. Dat lezen die spelers ik. En ik weet al hoe de sfeer die hier in deze club hangt. Ja, dat is uniek. En dat wordt spelers graag, mijn meidje. Waarom naar het stadion? Want er zijn meer zaken die ontpakt worden matten. Liek als het uitvak voor supporters van andere clubs, dat nou amper 400 man in kennen. En ook de passeromte is te lieds, maar het eigen op de media aandacht niet komt, nou het Cambuur in de Eredivisie zit. Maar misschien wel het wichtigst binnen de business plakken. Plakken voor sponsoren die het een protte yield opsmieten. Ja, dit is, ik vrees, binnen drie weken uitverkocht. Dus dat is wel jammer, want hier kun je wel het grote geld verdienen. En dat geeft ook de beperking aan van dit stadion. Dit is wel de cash cow van een eredivisionist en dat is bij ons heel beperkt. En als we het zalige bij elkaar optellen, dan kom je eigenlijk tot de conclusie dat er een nieuw stadion komen moet. Ja, dat is wel duidelijk. Ik hoor ook in het land, iedereen zegt van Cambuur is een eredivisiewaardige club. Met de achterban, met de betrokkenheid, met de stad, met de historie.
Alleen ze zeggen er altijd gelijk bij, qua accommodatie is het dat zeker niet. Cambuur had al plannen in bij de gemeente voor een nieuw stadion, maar die wil eerst een betere financiële onderbouwing van het project. In dat onderdeel zijn we nu mee bezig om het zo te gaan plannen dat het zichzelf terugverdient. En dat plan dat moet nog aangeboden worden aan de gemeente. Maar qua timing is dat perfect. Dat laat niet nog een half jaar op zich wachten. De bal is op dit moment bij Cambuur wat het nieuwe stadion betreft. Klopt. Ja, nou dadelijk om kwartier Kees en naar de huldiging van Cambuur op het Oudehuis Tjerkhof. Vrienden Wikal zou ONS kampioen worden bij de Harkemasse Boys, maar de Blom moest nog even een week in de kelder blijven. Sneu kwam de nederlaag dan toch. DVS 33, waar het maar 3-1 op eigen veld verslaan. En zij is het lang verwachte kampioenschap een feit en hebben we toch weer een Frieske topklasser. Voor Sander van der Heijden wie het wel een heel speciaal weekend. Vreed was hij als assistentcoach kampioen met Cambuur en Sneu die hij het nog stintjes oer als assistentcoach en speler. Terug bij ONS kampioen te worden in de haatklasse C. Ja, dit zou het hebben. Dus 1 keer nooit weer. Voordat het Safia wie mag het Sneu aanmaken worden in DVS 33 uit Ermelo. ONS hier een echte pikstart. De man van trainer Jan Flap, die het nou dit kampioenschap afscheid neemt, stier op scherp. Al in de eerste minuut de hoekschop van Martijn Rozenburg. En dan mooi Chris de Wacht de 1-0 inkappen. Een prima goal en dat joeg vertrouwen. ONS speelde DVS 33 in de eerste helft op volsluim van de madden. In de 20e minuut Cuddy González die het oorzicht had en Sander van der Heijden de scoringskans biedt. En dat kan jongen Sander wel oorlitten. Hij schoot de bal binnen, dus 2-0. DVS zie het vooral dreig bij Sander van der Heijden. Hij bikkelen en struiden met de mooiste passes. De man is voor ONS onmisbaar. Krijgt van de T, de verdiegener van DVS speelde erop op een keeper. Maar daar staat Sander van der Heijden nog. En hij maakt het 3-0. Jurjen Bos jouwt Sander van der Heijden in de tweede helft echt nog een scoringskans. Hij maakt het dan haast zien tweede goal. Maar de keeper kan nog correct redden voor DVS 33. In de tweede helft neemt ONS dan gas weer om. En Sakrieke DVS 33 gaat een eretreffer. En wordt het nog 3-1. Dan kan het net weer misgaan. Na 90 minuten kan het feest dan maar losbarsten voor de Snitsers. Nou, Flappy bedankt. Ja. Dat doen ze met de kerstdagen ook. Alleen dan haalt hij de kerst niet. Maar hier wel. En ja, als je afscheid neemt, dan hoop je dat het zo gaat gebeuren. En ja, het is jongensboek. Hoe zeg je dat dan? Nou ja, dan het mat algemeen op lijst nog. Hè? Ik bedoel, je bent al zo lang kampioen voor elke in. Maar dat moest wel even gebeuren nog. Ja, wij hebben voor de 5e of 6e speelronde staan we bovenaan. Dus eigenlijk staat iedereen al op te wachten. Alleen ja, vorige week bij Harkema, die hebben gewoon daar het maximale eruit gehaald. En die pakten 3 punten. Ja, dat was wel een domper, want ja, het is vandaag natuurlijk ook 4 mei. En dat zijn de dingen daar moet je bij stilstaan. Daar hoor je ook bij stil te staan. Dus ja, dat is het rare dan wel van zo'n dag. Dat is wel een mengeling. Maar aan de andere kant, jongens, geniet er maar van. Maar eigenlijk moeten we nou stoppen, want ik denk niet dat dit ooit overtroffen wordt, denk ik, voor mezelf. Stoppen kunnen, topklasse, dan mag je erin bij blijven. Ja, maar ik bedoel meer het weekend, hè. Vrijdag kampioen als assistent-trainer in de eerste divisie en dan zaterdag kampioen in de hoofdklasse speler, ja. Ja, wat godsamme man, dat is wel mooi hoor. Dus ik dit seizoen nog eventjes. Je ziet het er al zo lang onder in het kampioenschap. Moest nog even. Ja, precies. Kijk, iedereen zei we winnen al kampioen. Maar dat was niet het geval. Wij hadden nog wel 3 lastige wedstrijden. Maar ja, eigenlijk met 8 verliespunten voor mij het niet meer naar de andere. Dat weet je zelf ook wel. Maar iedereen zei al, je bent al kampioen. Maar dat is niet het geval. Maar ja, goed, uiteindelijk dat je het wordt is wel terecht. En
Ik denk wel, wij zijn het meest constant geweest. Weinig goals tegen. En we scoren altijd wel. Dus. We gaan volgend met z'n allen voor in de topklasse. Daar ben we vooral de club schuldig. Want hoe die gaan voor gewoon gaan om dit team de del te zetten, dat is gewoon uniek. Hè? Ik merk dat gewoon de laatste maand, de meesten die hadden het net echt terug. Nou is altijd de vraag die dan komt van nog een naar de topklasse daar. Binnen wij als ONS topklasse waardig? Het zal nog wel heel intensieve tijd worden om dat goed vorm te krijgen. Maar we gaan ervoor. Het is een uitdaging en als je dit als vereniging zijn daar mijn matje mee, dan mag je er voor gaan. Ja. Snis. De basketballers van Ares binnen de hele finales van de play-offs heel sterk uit aanzetten. Arune Wazi werd regerend landskampioen Den Bosch in eigen huis met 62-82 verslaan. Juster kwam Den Bosch in Ljouwert voor de tweede wedstrijd in deze Best of 5-serie. In een grootvol kellerdietje wie het publiek zoeken van een thriller die een bloedstollende ontknoping krijgen zou. Ken de basketballers van Ares nog een keer stunten in landskampioen Den Bosch. Spanning op de gezichten van het trainersduo Sam Jones en Raoul Corner. En Ares die liep het er klaar voor. Het team zit in een flow. En bij Den Bosch ontbreekt deze Peter van Pasen. Een grote steunpilaar. En die zocht dat Ares in het eerste kwart het betere van het spul had. En mijn zandje zien dat het eerste kwart afsluit. Zo'n punten voorsprong. Maar die verdwijnen, want bij het Skoft is het al 24-27. En hier wordt het zelfs 48-39 in het voordeel van Den Bosch. 9 punten verschil. En dan zit er een heel oorspulsje in het veld. En dus mat Ares wat doen in het vierde kwart. En dit is de eerste actie van Gerald Williams. Na dat prachtige blok, de score en de achterstand is nog maar 4 puntjes. Nog altijd wol in het voordeel van Den Bosch. Den Bosch had dus de troeven in handen. Maar ik denk je het wel eens mis en de stiel. En dan dus de actie van Ares en de score van Joe de Paula. Hij krijgt de bonus erbij en dan is het 56-58. Nog maar 2 puntjes verschil. En wat is er nog mogelijk in die laatste 1 minuut 26? Het is Whit Halcombe Vee die het zelf op paard gaat en dan der ondersteuning krijgt van Greg O. 58 gelijk. Nog 54 tellen te gaan. Het dubbeltje kan beide kanten nog uitvallen. Maar Ares zit nu in de winning mood. Nog 1 keer de time-out van Erik Braal. Kinder Simon nog een keer op scherp houden. Den Bosch moet afstappen worden. En de misser en dus de rebound voor Ares. De kans om op voorsprong te komen. Binnen die laatste minuut. Nog 34 tellen te gaan. Het ziekje is om de goede scotpositie. Waar staat er het beste voor? Waar doet het aan? Whit Halcombe. Whit Halcombe zelf en dan is der de voorsprong van Ares. Maar nog 22 tellen te gaan. En is de winst nou binnen? Erik Braal weet dat er een soort gebeuren kan in die laatste seconden. En daar toch weer de score van Kees Akerboom in de laatste 9 tellen. Nog 1 keer balbezit Ares. Whit Halcombe en het ongelooflijke gebeurt. Hij schiet rekken. En Elsenien viert dan de overwinning al. Maar er staat nog een tel op de klok. Er moet nog even geduld oefenen worden. Den Bosch mij nog 1 keer de bal uitnemen. En wat kan er gebeuren in 1 seconde? Met Bouscher met de lange bal. En nu gaat de tijd in. En komt er nog een schot. En dat schot dat valt net goed. De tweede treffer is boetende tijd. En dan is de sensatie compleet. Ares pakt een sensationele overwinning op Den Bosch. En een 2-0 voorsprong in de best of 5. En het wonder komt dus steeds dichterbij. Want
Bij winst, Tiesdejonne in Den Bosch, is Aris gewoon finalist. Aris Den Bosch 2-0. Het staat er echt. Ja, ik bedoel, ja, we hebben natuurlijk een prima serie zijn we nu aan het neerzetten. Ik moet heel eerlijk zijn dat deze wedstrijd ook een beetje geluk hebben. De eerste helft speelden we echt slecht, tweede kwart echt slecht, vond ik. Gelukkig herstellen we ons in de tweede helft en laten we ons niet door die malaise eigenlijk meeslepen. Maar het is duidelijk dat we een beetje geluk hebben ook. Maar goed, het is 2-0 en we zijn er blij mee. In de resterende maximaal 3 wedstrijden had Aris on 1 keer winnen genoeg voor de finale. Nou, het mooiste is om dat zo snel mogelijk af te ronden, want anders komt de druk ook weer op ons terecht. Op dit moment ligt de druk helemaal bij Den Bosch. Zij zullen moeten winnen. Dat betekent wel voor ons dat we het iets makkelijker hebben. Maar, en hoe langer dat duurt, hoe meer druk er op ons komt natuurlijk. Want 2-0 voorsprong wil je niet weggeven. Ja, momenteel speelt het Aris dus de tweede wedstrijd in Eiffel Towers Den Bosch bij Weenst in de Maaspoort. Ziet Aris voor het eerst in de finale. Bij verlies dan materiaal de Stoonsie thuis het vierde duel maar Den Bosch ongeveer. Rintje Ritsma komt waarom in het reetrieden. De Lemster, die 6 keer Europees kampioen waard en 4 keer de beste van de Vroudwier, is trainer worden van het gewest Friesland van het reetriedersboen. Ritsma zal onder oren maaien Jan Ikema de rieders en riedsters onder handen nemen. Voor Ritsma en Ikema is het een pad van de opleiding om diplomaire retreat-trainer te worden. En verrassende winnaars juist bij de eerste vrije formatiepartij in Frencher. Keertsen dus, Bouke Triemstra, Alianne Anema en Hendrik Koortstra wien in de finale te sterk voor het trio Rutmer van der Meer, Reense Pieter Hiemstra en Hilke Bruinsma. Maar 4 van Fjouwer en 6 Neert. Ja, een memorabel sportweekend. Cambuur kampioen, ONS kampioen en Harkemasse Boys, dat speelt hem veilig in de haatklasse. Daarin hebben ze takom seizoen toch weer een echte derby, want in de eerste klasse E giet de titel zuiver wat verrassend naar Dragster Boys. De jonge ploeg van Fred de Boer won met Fjouwerien van Oeversveldsjes en promoveert na 1 seizoen waarom naar de haatklasse. Heb je vast? Het was een beetje een rare wedstrijd. Ook waar elke kans geen ring in het begin. Kom je 3-0 voor te staan na een kwartier en dat verwacht je gewoon niet. Je verwacht dat ik tot de laatste minuut moest strijden en eigenlijk was het al een gespeelde wedstrijd in de rust. Dus maar ja, mij hoor je niet klagen. Even waarom. Toch het leekspul van Fibo uit zijn balk op vreed, kan Dragster Boys sneu al kampioen worden. Dan mag er wel even won worden van de Oeversveldsjes. Het is een wonderbaarlijk seizoen, want jelwijs de competitie stier Fiboa alle punten voor op het Dragsters. Maar zo'n 3 november had de ploeg van Fred de Boer net meer verlen. En heel april werd de koppositie oernaam. En de boys hebben een bliksemstart. Want al na 6 minuten is het 1-0 toch Matthijs Eppinga. Doelpunt, de Dragster Boys. Gescoord door nummer 9, Matthijs Eppinga. Hij bezorgt Dragster Boys de start die ze graag willen. En het wordt nog mooier, want goed 4 minuten later komt de bal voor de voet van Peter Jansen Klomp. En dan is het al 2-0. 2-0 Dragster Boys zit op rozen. En in die fase slag het dan ook alles. Dragster Boys houdt de druk. En wat ze ook doggen, alles verhoort in goud. Said Hassan, met een beauty van een doelpunt. En na een dikke tier liekt de titel al in de boeze. Maar het is nog net dien. En dit is het antwoord van de Oeversveldsjes. Het is de hensbal van Herman Rozema. En dus de panel voor Oeversveldsjes. Wout Klein-Velderman die mij van 1,5 meter beziekje de stoom wat draaglijker te maken en dat slag het. En dat brengt de rest dan op 3-1. Cambuur-trainer Henk de Jong is al 42 jaar lid van Dragster Boys. En hij zocht dat het wel goed zit met zijn clubje. Ik vind het geweldig wat Fred de Boer doet met die hele jonge jongens. Dat ze dat gewoon op dit moment presteren. En als ze terug in blues horen, hier gewoon in de hoofdklasse. Als ze gewoon heel nuchter spelen, komt ze een heel eind. In de tweede helft zal net het allermeeste mee gebeuren. Het is wel een vrije trap van Dragster Boys. En via die vrije trap kunnen ze de voorsprong uitbreiden.
De tweede goal van Peter-Jan Klomp zorgt voor de bevrijdende 4-1. En na 1 uur promoveert het Drachtste Boys weer waarom naar de haatklasse. De bloemen binnen voor de jonge selectie die het toch onverwachts opred had. En dan kan het feest echt los. We hebben hem. Ja, maar zijn jong ploegje, hè? Ja, enigszins verrassend. De doelstelling was in het begin eerste 5, periodetitel. Tweede seizoen zelfs aangepast, top 3. Nou ja, goed, we bleven winnen en de druk lag bij Fiboa. En je zag het, Fiboa die kon er niet goed mee omgaan. En dan ben je kampioen. Naarmate het seizoen vorderde zie je dat de ploeg groeit. Dat er echt iets ging leven binnen de groep. En we hebben een hele diverse groep. En dat heeft Fred echt supergoed gedaan. En we zijn gewoon, we hebben keihard gewerkt, keihard getraind. Keer op keer. En dat heeft zich uitbetaald. Het is sneller gegaan dan verwacht. De ontwikkeling van spelers, de ontwikkeling van het team. Dus ik moet heel veel mensen dankbaar zijn, want alles heeft geklopt. Je hebt wel eens seizoenen dat niet alles lekker loopt. Alles leek goed te gaan, ook als we blessures kregen, ook als er schorsingen kwamen. Alles bleef kloppen, dus dat is, ik ben heel trots. En het wielersport van nou. Hoe een jaloere Keesje naar de hoogtepunten van de huldiging van de Joen van de kampioensploeg Cambuur. Maar dadelijk eerst het Nijs in Joert.